Maar we beginnen met de spraakmakende uitzending van Undercover, waarin Alberto Stegeman pedofiel André K. op heterdaad betrapte. De 69-jarige man dacht een seksafspraak te hebben met een minderjarig meisje, maar trapte hiermee in de val van Alberto. Alles is dus op camera vastgelegd en vandaag hoorde André K. zijn straf. Alles afwegende is de rechtbank van oordeel dat, gelet op de ernst van de feiten, niet kan worden volstaan met een andere straf dan een geheel onvoorwaardelijke gevangenisstraf. En dat zal zijn voor de duur van 10 maanden, zoals door de officier is gevorderd. Het is klaar. Het wordt tijd dat je wordt ingerekend door de politie. Dacht je nou daadwerkelijk dat je met dit 15-jarige meisje het bed zou kunnen delen? Maar daarnaast is de rechtbank van oordeel dat de algemene veiligheid van personen eist dat aan de verdachte ook TBS met dwangverpleging wordt opgelegd. Het opnieuw opleggen van alleen een gevangenisstraf aan de verdachte zou de maatschappij onvoldoende beveiligen. Nou, Alberto, welkom. Ja, dankjewel. 10 maanden gevangenisstraf en TBS met dwangverpleging. Allemaal doordat dit door jouw programma aan het licht is gekomen. Wat doet zo'n uitspraak dan met jou? Nou, dat is heel fijn. Dat betekent dat het werk wat wij doen in elk geval zin heeft. Maar ik ben wel heel blij met het vonnis. Omdat behalve dat hij straf krijgt, hij TBS krijgt met dwangverpleging. Dat houdt in dat hij hulp moet krijgen. Niet alleen straf, maar ook hulp. Deze man die wenste geen hulp te ontvangen. Hij zei dat hij het ook niet nodig had. Dus dat de rechter nu heeft besloten dat hij TBS krijgt. Een verplichte TBS, dat is heel belangrijk. Hoe gevaarlijk was die man eigenlijk? Ja, heel gevaarlijk. Hij was net weer vrij een paar maanden. Omdat hij een veroordeling als een voor kinderporno. En wat deze man doet is echt serieus actief op zoek naar kinderen om daar seks mee te hebben. Dus, en die dus kan nu voor jaren van de straat zijn, ook al heeft hij maar 10 maanden. Ja, precies. Dat is het voordeel van TBS met dwangverpleging. Dat kan heel lang duren. Kijk, die 10 maanden, dat betekent dat een celstraf is, maar die TBS duurt langer. Ja, Natasja, als we even kijken, in deze zaak is deze meneer op heterdaad betrapt. Maar als we het even algemeen houden, iedere zaak waarbij het bewijs zo overduidelijk is, wat is dan voor een cliënt nog een reden om in hoger beroep te gaan? Nou, een reden zou kunnen zijn dat je zegt, ik wil een ander soort straf. Bijvoorbeeld, het zou kunnen zijn, ik wil een voorwaardelijke TBS. Ik wil, het zou ook kunnen zijn, ik heb bijzondere voorwaarden opgelegd gekregen, maar ik wil andere voorwaarden. Het kan ook zijn, ik wil juist een maatregel met hulp in plaats van de gevangenisstraf. En waar het ook in dit soort zaken vaak wel van belang is dat je de combinatiestraffen, gevangenisstraf met een TBS en dwangverpleging. Dat is vaak voor verdachten erg moeilijk. Ja. Omdat ze denken van ja, of je hebt behandeling nodig, of je hebt straf nodig. Vaak zeggen ze dan ja, ik zou graag dat de rechter daar een keuze in wenst te maken. En niet een combinatie van beide. Dat is in zijn algemeenheid zijn dat redenen. En Alberto, is er iets op wat erop wijst dat dat nu gaat gebeuren? Dat hij inderdaad niet bij zijn straf neerlegt of bij zijn behandeling? Ik was bij de inhoudelijke behandeling 2 weken terug en eigenlijk was iedereen het in de zaal er wel over eens. En volgens mij de advocaat ook wel, dat deze man hulp, je zou haast willen zeggen, verdient. En het is ook echt nodig, omdat deze man moet gewoon niet in onze samenleving vrij rondlopen. Ik kan me niet aan de indruk onttrekken dat het hier nu bij blijft. Ja. Nee, maar Natasja, had het vorige week hebben we een onderwerp, hè, ook over toen de pedojagers gehad. En jij zei ook dat pedofielen vaak hulp echt nodig hebben. Dus gewoon geval als dit, dat je het eigenlijk weigert en daardoor alleen maar gevaarlijker wordt. Dat... Ja, maar ik wil daar toch iets over zeggen. Alberto, je zit hier nu en ik, ja, ik ben heel direct en ik zeg het ook rechtstreeks tegen je. Ik heb vaak moeite met het toch op deze manier de mensen aanpakken. Waarom? Omdat het vaak mensen zijn met een ziektebeeld. Soms ook met een beperking of een combinatie. Dus een geestelijke beperking, soms hebben we een combinatie daarvan. En vaak ook als cliënten bijvoorbeeld, als ik deze cliënten bijsta en ze zeggen tegen mij van ja, ik wil geen hulp, is het vaak ook omdat ze niet eens beseffen of niet eens kunnen inzien dat ze hulp nodig hebben. Maar dus dan met een normaal brein snap je dat allemaal en kan je dat beredeneren. Ja. Maar de cliënt in kwestie zelf niet. Natasja, wat vind jij verkeerd aan de aanpak? Nee, ik wil daarop reageren. Omdat, graag. Ja, daarom zeg ik het ook rechtstreeks tegen je. Nou ja, wat is er mis mee om deze man bij de politie te brengen, bij de instanties te brengen, TBS te geven? Wat is daar mis mee? Er is niks mis mee. Het is alleen dat ik vind, en dat is ook wat ik de vorige keer heb gezegd, dat zal ik bij deze ook herhalen, dat ik vind dat dat de taak is van de politie en niet van een journalist. Nou, maar als dit nou door een journalist niet... Ik kom weer even voor, we zijn bij dezelfde naam. Ja. Maar als dit nou niet gebeurd was, hè, en die man was, omdat die behandeling weigerd was, te fout, dus was het niet een undercover geweest, maar was hij echt met zo'n meisje in contact gekomen, het was vreselijk misgegaan.
Dat wil je toch ook niet op je geweten hebben? Dan, dient het doel toch zijn middelen? Ja, dan moeten we toch... Maar, ik ga hier even op door. Jullie hebben pas een script en zo, het zal allemaal wel. Nee, dat is ik doe 16 jaar misdaadjournalistiek. Ons programma, en niet alleen dat van mij, dat geldt voor mijn collega misdaadjournalisten. Wij doen niet anders dan misdaden opsporen die niet gezien worden door de autoriteiten. Wat wij doen, is ze helpen door ze op hete daad aan te brengen. We plegen geen geweld. Maar welk signaal geef je af? We zorgen voor bewijs. Pardon? Welk signaal geef je af? Nou, wij geven heel veel signalen af. Ten eerste zijn wij, vind ik, als journalisten altijd de waakhond van de samenleving. We informeren. We werken in dit soort gevallen ook vaak samen met de politie en met andere autoriteiten. Ze zijn ook blij met onze werkzaamheden. Kijk, die hele discussie nu over die pedojagers, daar ben ik het mee eens. Bewijs klopt vaak niet. Ze gaan veel te ver. Ze gaan de grens over. Daar ben ik het ook niet mee eens. Ik vind dat ze dat niet moeten doen. Maar dat media, misdaadjournalisten, misdaden opsporen en uiteindelijk vaak in samenwerking met autoriteiten ze in de cel laten belanden, daar is echt niks mis mee, hoor. Alberto, sorry, ik wil het toch heel even onderbreken. Want ik denk dat het belangrijk is om ook aan de kijker uit te leggen. Die pedojagers zijn heel veel in het nieuws. Jij gaat heel anders te werk met een professioneel team. En daarbij wil ik ook nog wel even heel duidelijk opmerken. Ik heb je dus ook niet gezegd vanavond dat jij te vergelijken bent met de pedojagers. Laat dat ook heel duidelijk zijn. Nee, dat lijkt me ook, ja. Maar kun jij iets vertellen over hoe jullie te werk gaan? Zeker, wij zijn in dit geval hebben we maanden onderzoek gedaan. We hebben die man gevolgd. We hebben ook gezien dat hij in het dagelijks leven daadwerkelijk op zoek gaat naar kinderen om daar seks mee te hebben. Dus we hebben zijn doopceel gelicht. We hebben op de achtergrond contact gehad met autoriteiten over wie deze man is. We hebben vonnissen gelezen, et cetera, et cetera. En we hebben een onderzoek gedaan zonder uit te lokken. Waarbij we gewoon een 100 pagina's tellend dossier hebben gemaakt. Waardoor deze man nu nog steeds vast kan komen te zitten. Een rechter kan uitspreken dat hij 10 maanden in de cel moet belanden met tbs en dwangverpleging. Dus dat is wat we doen, dat is hoe we werken. En als het aan mij ligt, ook blijven werken. Als wel Natasja daar niet mee eens zijn. Maar Albert, ik denk een cruciaal punt wat jij ook noemt is zonder uit te lokken. En Natasja, ik denk dat jij het daar ook mee eens bent dat dat belangrijk is dat dat niet gebeurt, toch? Ja, en ten eerste geef ik graag zelf antwoord op mijn eigen gedachtegang. Wat ik daarmee probeer te zeggen is dat wat ik probeer aan te geven is dat niet elke pedofiel handelt. Dus niet elke pedofiel, niet iedereen die zich aangetrokken voelt tot een minderjarige handelt ook. Dus niet elke pedofiel is pedoseksueel. Nee. Dat is met name, en dat is waar we het de vorige keer ook even over hebben gehad, is dat ik met name die hulpverlening, dat ik die vooruit zou willen schuiven. En dat ik juist vanuit mijn praktijk zie dat ik heb volste vertrouwen in... Maar ze wilden geen hulp. Die meneer wilde geen hulp. Die had het toezicht van de rechters. Hoe vaak was hij al veroordeeld? Al een aantal malen. En deze man die gaat iedere keer weer opnieuw in de fout. Dan is er niemand die naar die man omkijkt. U ook niet. Dus dan moeten we wel. Zegt wie? Nou, er was helemaal niemand die naar die man omkeek. Die kon achter zijn laptop weer precies doen wat hij al die jaren daarvoor heeft gedaan. Maar op welk moment zegt u dat ik daar dan ook niet achteraan ga? Nee, niemand wordt door niemand. Nee, ik vind dat wel heel belangrijk om daarop in te gaan. Ik ga juist op een heleboel momenten zijn advocaten, zowel ten tijde van een proces, maar ook buiten een proces, betrokken. Ja, maar deze man werd door niemand meer gevolgd. Nee. Maar dan zouden we het toch eerder moeten hebben over de reclassering die hem wel of niet begeleidt. Ja, maar ik snap echt niet. Wat ik niet snap is dat jij eigenlijk zegt journalisten mogen dit werk niet doen. Nee. Wat ik belachelijk vind, nee, want heel veel zaken komen juist voor het voetlicht, omdat de journalist erin duikt, omdat het hele systeem, en het gaat ook voor de hele discussie van verwarde personen, waar de ene naar de andere geschoven wordt. Maar als journalisten niet op een gegeven moment een breekijzer gebruiken. Als je dan een verwarde persoon hebt, waar het mij om gaat is de manier waarop. Dat je hebt iemand gepakt, je hebt iemand geconfronteerd. Ja, maar dat is hier toch, en je dit is toch dan met, de camera met feitenkennis diegene, gedaan. Dit is toch niet een of andere... waarschijnlijk gewoon hulp nodig zonder heeft. Camera geen bewijs. Ja. Maar ik moet jullie echt onderbreken. Ja. Want ik denk dat we hier dan nog... ik denk dat we er vanavond niet uit gaan komen. Dat denk ik ook niet. Nee. Maar Alberto, jij hebt wel aangegeven, dit voelt echt een beetje als een dooddoener dat we door moeten gaan, dat je dit werk absoluut blijft doen. Nou, alsjeblieft. Dat je ermee doorgaat. Ja, er zijn nog heel veel andere misstanden die we graag willen aanpakken. Wat wordt de volgende? We gaan een oplichter in de taxiwereld op Schiphol aanpakken. Ja.
op een manier zoals jullie van ons gewend zijn. Nou, daar dan graag volgende keer meer over. Krijg je daar warmere gevoelens bij? Laten we het hopen. Nee? Hier wel van, toch? Je houdt van de kerst, neem ik aan. Absoluut. Zometeen Michael Bublé over de Sky Radio Christmas Station. Het is even een switch. En over hoe